Goedenavond iedereen, ik sta hier nat te worden voor een van de meest hippe tenten in de Dansaarstraat in Brussel. Het is het Ritz Café, jawel jawel. En hier is vandaag niet zomaar een café, er is meer dan alleen maar een café, namelijk The Sound of Sprouts. Snap je? Spruitjes, Brussel, ja. Dus The Sound of Sprouts is een gigantische muziekcontest tussen verschillende bands en zangeressen en zangers van de verschillende scholen in Brussel. En die komen straks op het podium in het Ritz Café hier een liedje zingen en muziek spelen en al en de boel op stel te zetten, moet ik zeggen. Hey iedereen, ik zit hier met een paar leuke studenten. Woe! Hey, hallo. En wat doen jullie hier vanavond eigenlijk? Sound of Sprouts. Ja, concertavond. Echt? Ja. En dat is een toffe gast. Ja. Ik? Yay, jullie ook. Dacht je gaat het over mij? Sound of Sprouts, we are ready. Make some noise for Baltimore! Hey. Hallo. En ik dacht van jullie zijn zo mooi aan het opruimen, dat wil ik wel filmen. Dankjewel, ik zal beter wel helpen. Oei, wacht, iemand roept mij ginder. 12 seconds later. Ik zit hier bij de zanger van Baltimore. Aan welke school zitten jullie eigenlijk gekoppeld? Grant, onze keyboardspeler, die studeert aan de VUB. En wat hij daar zelf studeert, weet ik niet, maar hij studeert aan de VUB. Oké, maar vandaag is de halve finale, dus binnenkort de finale zeker? Ja, dat weet ik niet, dat hangt van de mensen af die vandaag gekeken Dat is hebben. juist. Aan de andere kant, Brussel is ook weer zo ver rijden en zo. Oh, laat Ah ja, zitten. ja, ik hoor dat je helemaal uit Alweer al 2 uur rijden zeker, van de exotische Limburg blijkbaar. En ook zo begonnen misschien in de garage of zo op te treden. Ja, letterlijk gewoon. We hebben een kelder thuis en eigenlijk heeft er altijd instrumenten gestaan. Ja, ja. En vroeger speelden we zo'n punkband, omdat het makkelijk was en veel gratis bier doen. En nu proberen we zo wat meer gesofisticeerde muziek te maken. Make some noise for Outer Heaven! Hey, ik sta hier nu bij Outer Heaven. Die heeft daar juist gespeeld. Hallo. Hey. Ja, zeg eens, wat voor muziek speelt jij zoal? Oh, om dat samen te vatten, waar Ja. ga ik beginnen? Er zit toch wel een zeker experimenteel element in. Er zitten elementen in van hip-hop, electronic, glitch zit er toch ook wel in en noise elementen kunnen er toch ook wel eigenlijk in vinden. Dus ja. Ja, wel een hele race aan muziekgeluiden. Ja, inderdaad. Want zo. Maar ik vond het ook heel episch, zo heel voor misschien een film of zo. Zou dat niks voor u zijn? Allee, ik gebruik bijvoorbeeld, wat noemen ze dat, folie-elementen. Ja, ja. Dus ik had bijvoorbeeld een nummer waarin dat ik zo mijn zetel verschuif. Echt? Dat dan lijkt dat ik misschien een beest laat krijsen Oh, of dat zoiets. is wel echt... Dus ja, het zitten toch wel wat elementen in. Ja, vandaar dat je eigenlijk. experimenteel en zo. Oh, dat is wel nice eigenlijk. En nog zo van die zotte dingen verschoven of zo, dat je een geluid kwam? Mijn dochter die weent en die ik opneem. Ik dacht die zo verschoven over de grond. Ah. Nee. Oké, ik wens u heel veel succes met uw optreden vandaag. Ah ja, het is al geweest. Met de overwinning, hopelijk. Ja, we zullen zien. Ja, voilà. Dus wij sturen graag naar de finale van 28 maart de bands van vanavond Baltimore en Outer Haven. Ziezo jongens en meisjes, dat was het dan, die halve finale van The Sound of Sprouts. Dus dat finale. En die finale die vindt plaats, liever, op 28 maart in de Ancienne Belgique. In Brussel. Dus ik zou zeggen, zeker allemaal afzakken naar daar. Voor te zien wie dat er de beste spruit van allemaal is. Hè. Ik zou zeggen bedankt om te kijken en tot de volgende. Bye!